Wandelen met jou over paden en door bossen. Genieten van de natuur en de mensen. Welkom op de 5e etappe van de Zuid-Limburg Trail. Vandaag van Sleenaken naar Oost-Maaland. Om aan het ringen te leven, ik ben even geschuild in een bushokje voor de start. In 10 minuten volgens de buienradar, dan is het droog. We laten ons weer erom verrassen wat we allemaal tegenkomen vandaag. Ik zou zeggen, wandel en geniet met me mee. En tot straks. We zien voor de kapel een den. Al sinds 1634 planten de mannen op de tweede zaterdag na Pasen een 30 meter hoge den om Sint Brigida te eren. Er heerste toen een veepest en ze beloofde haar als ze de veepest zou afwenden om ieder jaar een den op te richten voor haar kapel. Een mooi voetpad richting meer. Het is gestopt met regenen. Het ruikt helemaal fris.
Door de regen van de afgelopen dagen komen we ook van zulke paadjes tegen, waar we even moeten kijken dat we niet op onze snuffel gaan door al die modder. We passeren nu de grens met België en wandelen nu in de Voerstreek. Ik wandel hier op een prachtig pad in de Voerstreek. Het is vannacht geregend, dus het ruikt allemaal fris groen. En ik zal even stil zijn, zodat jullie de vogeltjes ook horen. Het is gewoon weer genieten van de mooie natuur. Soms even goed opletten dat we niet uitglijden en met de neus in de modder vallen. Even bukken.
De laatste meters van vandaag zijn weer aangebroken. Het was weer een mooie, prachtige wandeling door ons Limburgs en Belgisch landschap. Ik heb weer volop genoten. Ik hoop dat jullie ook genoten hebben. Ik zie jullie graag bij de volgende etappe of bij de volgende wandeling.